Shell, het tweede commerciële olie- en gasbedrijf ter wereld, maakte vandaag de plannen voor een duurzame toekomst bekend. De Brits-Nederlandse multinational gaat een paar miljard per jaar investeren in duurzame energie. Maar het overgrote deel van de 20 miljard aan investeringen gaat naar olie en gas. Kritische aandeelhouders vragen zich daarom af of Shell de eigen klimaatdoelen wel haalt. Shell volgt de klant, is de boodschap van vandaag. En zolang er nog veel mensen op benzine rijden, zal Shell ook nog olie blijven oppompen. Je zou ook ons kunnen vragen, waarom verkopen jullie niet die hele oliebusiness? Ben je er op één dag vanaf? Maar je verschuift dan natuurlijk alleen maar het probleem. Dan gaat iemand anders het voor je doen. Shell schetst een hele groene toekomst. Toch gaat het overgrote deel van de investeringen naar olie en gas. Hoe kan dat? Nou, onze klanten vragen nog steeds om olie en gas. En als we daar morgen mee zouden stoppen, zouden ze gewoon naar iemand anders gaan. Dus dat is niet een oplossing van het maatschappelijke probleem. Wij denken dat we de middelen en de kwaliteiten hebben om met onze klanten die omslag samen te maken. Maar niet door morgen te stoppen met het leveren van energie die ze nog steeds morgen nodig hebben. Shell investeert dus wel een paar miljard in duurzame energie, zoals windmolenparken, biobrandstoffen en waterstofprojecten. Maar de bulk blijft de komende 10 jaar olie en gas. Kritische aandeelhouders zien dat Shell meer aandacht voor klimaateffecten heeft, maar vinden het nog lang niet genoeg. Het is een hele grote stap, maar het is niet genoeg om het Parijsakkoord te halen. Het is niet genoeg om klimaatverandering echt te stoppen. Daarvoor belooft Shell op de korte termijn, met name de komende 10 jaar, nog veel te weinig. Als één partij dit goed zou kunnen, de hele Noordzee bij wijze van spreken vol met windturbines zetten, met al zijn ervaring zou Shell dat zijn. En waarom doen ze dat niet? Ja, daar kan ik alleen maar naar gissen. Mijn beste verklaring is altijd geweest dat daar een top zit die alleen maar in olie en gas kan denken. Ook Milieudefensie, dat Shell vanwege het klimaatprobleem voor de rechter sleepte, vindt de plannen van vandaag geen garantie voor een daling van de CO2-uitstoot.